Yo, wat is dat mensen, Mark Wardijns hier met vandaag weer een nieuwe video, best wel korte mogelijk. Maar de maandelijkse awards zijn nu natuurlijk, die zijn er al even, ik had gewacht met de weekly awards überhaupt. Video van gisteren biedt meer uitleg, maar de veranduimvermogen is dan niet gedaan, dus deze video de 1000 likes gaan, zou het enorm mooi zijn. Laat me weten wat jij in je maandverlies had, waarschijnlijk is het beter dan wat ik gekregen bedoel. Met speciale kaarten en specifiek mijn maandelijkse tot nu toe zijn iets waar ik zeker dankbaar voor mag zijn. Ik bedoel, als je kijkt naar mijn maandelijkse Higuain walkout, Ramos walkout, Fabregas walkout, ook was die laag genomen of even hoog als Rakitic. Maar goed, daar spreken we nu niet over. Thiago natuurlijk, Carvalho, die ik nooit ga gebruiken, daar moet ik heel eerlijk in zijn. Schertel, misschien een keertje Super League team als het zich daarvoor leent. Lallana, Brozovic, echt een stuk geweldige kaarten ook. Vooral Casemiro is echt fantastisch. Ziyech, Zaha, die kan gebruiken bij de Kane SBC voor Player of the Month, maar ik denk niet dat ik die ga doen. Dan nog Llorente, Germain natuurlijk, waar ik al een video had gemaakt, die je rechtsbovenin kunt aanklikken, dat die fantastisch is. Montoya en Heaton, Heaton kan ook in Kane SBC. En dan nog wat van de mindere goden, om het zo maar te zeggen. Dus ik ga mijn monthly awards openen. Ik had hier maar goud op, wat betekent dat ik er maar 3 krijg. En als ik heel reëel ben, dan moet ik zeggen dat ik waarschijnlijk ook niks al te best ga krijgen. Dus we openen hem gelijk. Geen walkout. Dat is niet het einde van de wereld. Het is best wel een grote flair. Het is Dauphin. Ja, maar dat is een 84 kaart. Het kan nog Martial zijn, maar dan gaan we eerlijk zijn. Het zal hem niet zijn waarschijnlijk. Nee. Het is het zeker niet. Oké, dit is een tegenvaller. Daar moet ik eerlijk in zijn. Het is niet wat ik had gehoopt. Overduidelijk. Ex-PSV'er. Ex-FC Groningen. Vooral ex-Groningen waar hij wel heel erg goed was. Berg. En Alvaro. Niet heel lang. Dan is dat normaal gesproken niet altijd het einde van de wereld. Maar zijn stats zijn oké en niet geweldig. Dus misschien dat Tovan een keer in de team komt. Met motor kan ik me voorstellen dat het een erg bruikbare kaart is. Maar dan zou ik eerst de 86 in vorm kopen die toch wat meer waard is. Nou, dit was het over PS4. Zoals ik zei, ik ga hem niet overdreven lang houden deze. Ik wil jullie gewoon mijn special cards laten zien en wat ik qua player vanaf krijg. Overduidelijk, die twee kan ik niet echt in mijn team gooien. Want mijn eerste team hier, zoals je kunt zien, is dit PPL team. En het andere team, wat je al deels op de bank kon zien, ik zal het in volledigheid laten zien, is dit Serie A team dus. Alvaro zou er niet in passen, Tovin zou er niet in passen en Berg al helemaal niet. Maar over niks voor Swan, Missy Mark account duidelijk wel elite, dus dat betekent 12 informs, dus let's go. Oké, en dan komen we weer aan op mijn Missy Mark account, dat betekent een hele berg goede rewards. Meestal ook de wekelijkse rewards van gisteren, wij weer niet misselijk. We hadden een inform, we hadden een draft token en we hadden, als je het nog niet hebt gezien, nog een bepaalde BBL speler die best wel heel erg welkom is. Maar qua special cards hier hebben we het ook wel redelijk goed getroffen natuurlijk. Cavani, walkout, 90 rated. Als super sub is die al best wel heel erg goed. Oké, stats lijken van niet, maar hij speelt CRM, dus ik vind het prima. Icardi natuurlijk hier untradeable. Schertel, Pedicic, die echt fantastisch is om te hebben. Aspas ook enorm. Schmeichel, ik weet niet of ik hem ooit ga gebruiken. Misschien als ik de GR een keertje laat gaan, maar tijd zal leren of ik dat überhaupt ga doen. Lallana natuurlijk, daarna komen er wat mindere goden. Ik moet toegeven, ik heb ook al een hele berg gehad die ik nooit zal gebruiken. Denk aan bijvoorbeeld deze Lopez. Ja, Lisandro Lopez in FIFA 11, absolute halfgod. Maar dit jaar kan je het gewoon niet hebben. Voor de rest, Latza. Ik heb hem nog te weinig gebruikt naar mijn mening. Zeg ik nog, ja, als wissel. Maar hij heeft echt een knijtergoede longshot. Dus ik weet nog niet wat ik hiermee moet. Misschien dat er ooit van komt om ze te gebruiken. Misschien ook niet. Wat ik wel weet is dat ik hier dus inderdaad, zoals ik net zei, de Elite Rewards heb. Dat betekent 12 informs. Oké, we gaan hopen. Het is een walkout. Het is weer een walkout. En dan houden we daar toch van. Laat me komen. Wie is het? Duitsland? Nee, België. België? Oh mijn god, nee. Hazard. Mijn god. Oh mijn god, jongens. Dit is fucking ziek. Dit is zo fucking ziek. Yo, ik ben echt gezegend op dit account. Ik zweer het je. Oh mijn god. Fucking Hazard, ouwe. Yo, Milo, eat your heart out. Damn, son. Oh, dit is fucking nice. En Gomez, die super welkom is, want hij kan CAM in mijn Serie A team nu. Kovacic, prima kaart. Jovetic, wil ik enorm graag gebruiken. Yo, dit is fucking ziek. En Muriel in vorm, ook nog steeds heel erg welkom. Yo, damn, ouwe. Costa, ook goede kaart. Zeker niet verkeerd. Sorrentino, ook heel goede kaart. Yo, ik ben echt gezegend. Echt enorm blij hiermee. Fucking 93 Hazard.
als hij nog een... Dit is mogelijk zijn op één na beste kaart. Want hij krijgt sowieso een team of the season. Misschien krijgt hij nog één in vorm. En dat hij dan een 97 team of the season krijgt. Fucking 93 Hazard, ouwe. Fucking nice. Nou, we gaan Gomez gelijk in het team gooien. Dan kun je dat zien. Niet mijn La Liga Bundes team. Wat eigenlijk gewoon mijn La Liga Legends Premier League team is. Nee, hij komt in dit team natuurlijk. Tot hij... Ja, gaat eruit. Hij was gewoon gekocht voor de Panther. ST gooien we hem dan. Dan moeten we... special. En dan low to high natuurlijk. En dan staat hij daar, jongens. 86 Gomez. Dan moet je dan even een positie converten. Dat mag duidelijk zijn. Maar dit is... Wat sommigen van jullie maar op Twitter aangaven. Als je CM gaat, dan moet je proberen hem te halen. En ja, dat kan ik zeggen. Ik heb gewoon weer vies veel geluk. ST tot CF, dan haalt hij al volle teamgeest omdat hij de loyaliteit al heeft dat hij gepackt is. Heb ik een campstyle voor hem? Ik denk het niet. Ja, finisher. Maar finisher is niet wat ik om wil gooien. Dus voor hem koop ik nog een campstyle. Maar ik ben gezegend. Daar kunnen we lang of kort over doen. En misschien gaan we weer 4-3-2-1 spelen na dit weekend. Ik weet het allemaal nog niet. Wat ik wel weet is dat ik echt ongelooflijk blij ben. Ik heb deze grijns nog even niet van mijn gezicht gekregen. Oei, oei, oei. Boerderts dus van de video van gisteren voor 11.000 verkocht. We staan nu los op 94.000 gold plus een enorm lekkere club. Naar mijn mening althans. En mijn mening is wat telt in deze situatie. Dus, dit zijn mijn normale special cards. Deze kan ik verkopen. Hazard kan, wil en zal ik nooit verkopen. Ik denk er echt met geen haar op mijn hoofd over na. Ook al zijn het er niet heel veel. En ik merk trouwens nu een beetje dat mijn facecam lijkt een beetje op de haarkleur van Koen. Een beetje die rode vibe. Maar... Dat oordeel laat ik jullie in ieder geval. Jongens, 93, 1 en Hazard. Wat weet je van Packluck? Dank je voor het kijken. Hoop ik jullie genoten. Doe vooral een duimpje omhoog als je het dan niet gedaan hebt. En dan zie ik jullie later. Doei.